Maastricht gekomen. Want toen had mijn baan de stationsrestauratie gehuurd van de spoorwegen. En toen ben ik hier naartoe gekomen. En toen heb ik mijn man leren kennen. Hij. En in het jaar daarop ben ik getrouwd. En, zo ben ik, en dan ben ik over de 60 jaar aan Maastricht. Ik heb maar 1 man gehad en ik heb niks versierd voor de rest. Hij heeft mij versierd, denk ik. Dat weet je toch zeker? Ja, dat weet ik zeker. Ja, afspraken. Ik heb hem op een carnavalsbal, toen was het echt geen carnaval, maar die was van kunst en vermaak. En daar was ik op dat was een club, een vereniging. En daar was ik op uitgenodigd door iemand, een kunst en vermaak, naar dat bal. En dat was dan zogenaamd een voorbal voor carnaval, maar dat was niet verkleed, in de redoute. En daar ben ik toen naartoe gegaan. Want ik was niet. En daar heb ik toen mijn man leren kennen, op dat bal. Ja, nou, dan vraagt hij je te dansen en dan nog eens een keer. En dan heeft hij me netjes tot thuis gebracht. En ik was toen in de statie en toen heb hij daar nog een kop koffie gedronken en zoiets dergelijks. Ja, en toen dacht ik, afspraken maken voor de volgende keer. Hè. Kom je weer halen. En zo is het gekomen. En zo gaat het door. Maastricht, dat waren allemaal meer privéwinkels allemaal, hè. Zaken, allemaal van middenstanders gewoon, wat nou niet meer is. En dat is jammer, vind ik tenminste. Die werd er prettig geholpen, het waren leuke zaken, er waren leuke boutiques, ja, noem maar goed thuis en noem ze maar op, dat waren allemaal mooie zaken die er allemaal zaten. Maar nou is het toch allemaal... Ja, allemaal van dezelfde soort. Als je in Amsterdam loopt of dat je in Rotterdam loopt, zijn allemaal hetzelfde. En dat is niet meer, de gezelligheid is weg in de stad. Ja, maar dan zijn ze wel met Maastricht bezig om boven de winkels bewoonbaar te maken. Om er meer mensen bij te krijgen. En daar zijn ze nou mee... En de grote staat zijn ze er ook al mee bezig, voor de grote zaak. Dat er meer leven in de brouwerij komt. Hè. De Smeijenstraat en de Stokstraat, ja, dat was, hoe noemen ze dat, de buurt van Maastricht, waar je niet voor je plezier doorwandelde toen der tijd. Ja, dat was echt een korte beweging allemaal. Hè. Ja, dat is de Smedestraat. Hè. Dat was vroeger allemaal een beetje kiele, hè. Kiele, wat is kiele? Ja, dat was de arme buurt, de hele... Ja, daar woonde van alles hier. Dat ook door zogenaamd... Ja, wat je in iedere grote stad wel had vroeger, hè. Ja, ik bedoel... Zo'n beetje achterbuurt. Ik durf dat niet zo allemaal te zeggen, maar toen was het toch wel. En dan woonden de dames van Lichte Zeden. Ja, en het waren allemaal arme lui, die zaten allemaal in één huis. Er zaten er wel 5 of 6 gezinnen in. Hè. Wat nou die mooie huizen in de Stokstraat zijn, er waren toen allemaal onderverdeeld in hokjes en de kamertjes. En daar zaten veel mensen in. En er werd een flink glaasje gedronken. En er wordt ook wel eens flink muziek gemaakt. Hè. Ja, we hadden bonnen. Ja, we hebben de levensmiddelbonnen sowieso. Maar dat had ook de porselein en het aardewerk had ook allemaal bonnen. En voor alles had je bonnen nodig. Ja, dat was in één keer zo. En dat was ook nog schaars, dat kreeg je ook niet allemaal, hè. Want een platte bord of een diep bord, dat was 3 punten of 4 punten, ik weet het niet meer precies hoe het was. Maar in ieder geval, die kreeg het niet zo. En als je dan wegglazen had in die tijd, dat was natuurlijk,
juf Van Het. En dan stonden ze in de rij voor 6 of 12 wegglazen te krijgen. Want je kon ze ook, je moest ook nog goed verdelen. Je kon ze ook niet, want als je aan het lagen, dan namen ze er wel 100 mee, maar je moest allemaal een bepaald aantal geven. En daar waren ze dan weer blij mee. Konden ze weer wekken. Ja, ik heb Joden wel zien weggaan, maar ik heb ze niet persoonlijk zo gezien. Juist een paar heb ik gezien weghalen. Die waren dan de meisjes die woonden daar onder aan de Stokstraat. Maar die anderen, die zilversmitten en zo, die zijn uit hun eigen weg gegaan allemaal. Dus op een gegeven moment dan waren ze er niet en zeiden ook, de zilversmitten zijn er niet meer. Of de Vellemans zijn er niet meer, dus die waren toen ondergedoken. En wat gebeurde er dan met die zaak? Ja, dat was korte metten. Dan waren er direct, de NSB'ers die wisten er wel weg mee natuurlijk. Hè. Die pikten die zaken direct in. Hier reden vroeger de bussen door. En er was op- en neergaand verkeer. En daarachter, dat was de winkel daar, op nummer 27, een beetje verderop. Waar nou die schoenenzaak is. Ja, dat is geen ene particuliere zaak, maar Overhaast. Vind ze erg? Ja, dat vind ik in zekere zin wel jammer. De Grote Staat ook hetzelfde. Kijk, en dat is dan het oude. Daar hebben wij dan gezeten, daar op 27 aan die overkant, waar Bali is. Vroeger kon je trouwens door de stad lopen en waren de winkels die waren verlicht. Je ging echt voor je plezier. Eens een keer een straatje om en dan ging je winkels kijken en dan kon je ergens gezellig een glaasje bier drinken op de Vrijthof of zoiets dergelijks. Maar nou gaan we nou maar door de Grote Staat lopen. Dus het zijn allemaal hekken en rolluiken. Hier was vroeger we hadden daar een achteruitgang. En hier had je allemaal ook winkeltjes, kleine zaakjes en zoiets eigenlijk. Ja, hier was een groentezaak en ja, dat was er allemaal. Dat is allemaal erbij gebouwd. Het pothuisje, dat was zo'n groentezaakje. En hier, maar dit is ook allemaal veranderd. Dit was kleiner, hè. En dan had je een rijwielhersteller en een manufacturenzaakje en zoiets dergelijks allemaal. Ja, maar Maastricht, ja, god, toen ik hier kwam wonen die flats waren er niet, de torenflat was er nog niet. En deze flat was pas gebouwd, hè, dus die is over de 40 jaar ouder. Dus die waren pas gebouwd. Die hoofdweg was er niet, het was allemaal nog gewoon een landweggetje bij wijze van spreken. Dat was allemaal, dus daar waren ze nog aardappelen aan het rooien en aan het doen. Dus dat is allemaal veranderd en Albert Heijn is hier toen gekomen. En toen is de tunnel hier nog gekomen. Dus dat zijn allemaal dingen die in de jaren 60 zijn voorgevallen dan. Ja, die kent me toch niet. Mevrouw is de vroegere eigenaresse van deze zaak. Of een stegen van heel vroeger. Stegen van de post, ja. Dat weet ik geweldig, want de show weet ik niet. Ja, dat weet ik niet. Er is een project van Serra wat eerst in de Wiebegehal stond, wat daar heel een beïnvloeding van Ruimke is op dat hele project. Dat is een heel ruimtelijk project. En dat hebben ze naar boete gehaald en dat hebben ze mich daar tussen het museum, tussen die muren gezet. Ik vind het schandelijk. Dus zoveel achting heb ik ook niet voor lui die met kunst bezig zijn, en zeker in Maastricht. Dus